Met mij deze super mooie. Ja, steltang. Ja, zoiets. Maar dan feunachtige borsten. Het is dat. Ik ga het jullie laten zien. Nou, als eerst halen we hier het stickertje weg. Oké. We halen eruit. En er is een stoel gebruiksaanwijzing bij. Die wij wel bewaren, maar niet gebruiken. Dit is hem. Wow, hij is echt super fijn. Ik ga hem uittesten en dan krijgen jullie part 2. En dan ga ik het laten zien. Doei!